Maar die heeft een foto nog niet. Kun je vragen of een foto maken, hè? Naast staan druk. Wil je ernaast staan? Ja. Die zijn er ook goed. Ik ben helemaal zo wit. Ja. Ontbijt. Goed. Wat Kool ei, pannenkoeken, zachte kool ei, half kool ei.
vleeswaren, fruit, salades, melk, spek en worstjes. Oude bussen. Ja? Toch makkelijk hè zo. Leuk hè? Staat er play? Dadelijk ook chicken. Ja. Zeker. Mevrouw de meester mag horen? Ja, blijven zitten. Oké. Weer herinneringen van vroeger. Hè? Althans, dat heb ik wel. Dan denk ik wel, oh, wat er reed die in of die had. Ja. Nee, ik ben een seconde lekker. Dat doe ik ook nog aan de Ja?
Prachtig. Ja, vanaf de rechtste in de kunnen zien. Dus de bang dat de film komt. Is er nog gewoon op hier? Hè? Dan ook ik dat. Leuk hè? Ik ga er net nog 2, 3 in die bus op zitten. Ja, als je dan gaat.